Ik ben de burgemeester en ze hebben mij gevraagd om jullie wat voor te lezen. Zullen ze een verhaal voor gaan lezen van echte heksen? Ja, ja. Hebben jullie, wie heeft er wel eens een heks gezien? Jij? Heb jij wel eens een heks gezien? Waar was het? In Emmen? In Emmen heb je wel eens een heks gezien. En waar zat hij? Op voetbal? Toen, waar mama ging werken, er was een heks, ja. Heb jij ook wel eens een heks gezien? Nee, ik heb ook... Ja. En jij? Nou, ik heb wel een heks gezien. Bij Plopsaland, ja, daar waren ook heksen dan. Dit is wel wat. Nou, ik ga een verhaal voorlezen. En dan zal ik je eens even vertellen. Dat is van de Henny de Heks. Wie kent Henny de Heks? Vertel eens. Wat? Ja? Daar ook een boek van. En daar was ook een bladzijde. Dan kun je hem even openvouwen. Oh, nou, dan zullen we zo eens even kijken. En is oma ook een heks of niet? Nee. Oh, oma is niet heks, nee. Ken jij het ook, het boek van Henny de Heks? Nee, hè? Zullen we het eens voorlezen? Nou, dat lijkt me wel. Wat zeg jij? Ik ken hem wel. En is Henny de Heks ook aardig? Wat denk je? Ik denk boos. Ik denk boos. Wat denk jij? Zou de heks aardig zijn? Wat denk jij? Nou. Nou, ik weet niks. Ik weet het niks. Nou, zullen we eens gewoon eens even kijken? Zou dat niet heel mooi zijn? Zeg. We zullen eens het verhaaltje voorlezen van Henny de Heks. Nee, dat is wel wat. Kijk, hier is de heks. Kun je het zien? Nee. Nou, dat is een beetje ver, hè? Ja, nou, dan zal ik het voorlezen. Maar hij slaapt wel. De heks die slaapt met de mond open. Kijk, kun je dat zien? Het was een mooie zonnige middag. 3 uur. Tijd voor Henny's middagdutje. Wat is een middagdutje? Ja, dat doen jullie ook een beetje. Ja. Ja. Ze ging zitten in haar luie stoel. Deed haar ogen dicht. En binnen 2 minuten klonk er een luid gesnurk. Hoe klinkt dat, een luid gesnurk? Ja. Kunnen we even allemaal even snurken? Even snurken. Even. Ja. Helmer, dat was de Henny's zwarte kat, die vond een middagdutje ook een goed idee. Hij rolde zich op, sloot zijn ogen en binnen 3 minuten vloog er een hommel door het openstaande raam naar binnen. Wat is een hommel? Ja. Dik, ja, een hommel is dik. Bzzz, er kwam in één keer een hele dikke hommel zo'n bij. En jagen op hommels was de favoriete sport van Helmer. En de poes die springt op om de hommel om de bij te pakken. Hij sprong opnieuw, hoger nu. En de poes die sprong, hij greep weer mis en hij landde op de grond. Krak, boem, kletter, hij viel bovenop een vaas. Henny de Heks, die deed een middagdutje, maar die schrok helemaal wakker en ze riep: oh nee, mijn lievelingsvaas. Heb jij dat gedaan, Helmer? Maar Helmer, die was nergens te bekennen. Waar is mijn bril? Vroeg Henny. Wie heeft mijn bril gepakt? Ze boog zich voorover om hem te zoeken. Helmer schoot onder Henny's luie stoel vandaan. Waar zou hij zich verstoppen? Waar zou Helmer zitten? Achter de gordijnen? Bliksemsebezem stelen, riep ze. En die zat helemaal verstrikt in de gordijnen en probeerde eronder vandaan te komen. Wie heeft dat gedaan? Was het soms een spook? Een spook in mijn huis? Helmer rende heel snel de trap op. O jee, waar moest hij zich verstoppen? Toen zag hij het perfecte plekje, het beste plekje om zich te verstoppen. Daar zou Henny de Heks nooit zoeken. Helmer nam een aanloop, sprong over de leuning en landde bovenop de lamp, de kroonluchter. En wat zou er gebeuren? Hij valt om. Oh, zou dat zo zijn?
Hij springt boven op de lamp, de kroonlucht, en die slingerde wild heen en weer. En Helmer die probeerde zich vast te houden. Misschien was die lamp, die kroonluchter, was toch niet zo'n goed idee. Helmer sprong terug, pats, op de leuning. Ho, net op tijd. Maar krak, boem, kletter. Nee, dat was helemaal geen goed idee geweest. Henny rende geschrokken naar de hal. Oh, mijn mooie kroonluchter, mijn mooie lamp. Het spookt hier. Ergens moet ik een toverspreuk hebben voor als het spookt in huis. Henny pakte haar betoverende toverspreukenboek en bladerde gehaast doorheen. Heb eens, hier heb ik het. Een wegspookspreuk. Toch? Ze kon het niet goed lezen zonder bril. Ze deed haar ogen dicht, stampte 3 keer op de grond, zwaaide met haar toverstokje en riep: abracadabra! Oh jee. Er stak opeens een windvlaag op en het werd donker. Verhekst donker. Uilen en vleermuizen werden wakker. Skeletten renden rammelend de trappen op en af. Spinnen sponnen hun web in alle hoeken en gaten. Spoken kwamen door de muren binnen. Boe, boe, riepen de spoken. Nu was Henny's huis pas echt wakker. Het was een spookhuis. Het is wel een spannend boek, zeg. Het is het boek Henny de Heks, Het Spookhuis, van Corky Pell en Valerie Thomas. Dat was wel. Wie deed dat eigenlijk, zeg? Nee, dat deed Henny de Heks. Er zit hier wel ergens een heks, vinden jullie ook niet? Nee. Zullen we meteen nog een verhaaltje doen van de heks? Ja. Ja, zullen we meteen nog één doen? Want ik heb nog een boek. Ik heb nog een boek van de heks. Dit boek. Dit is een boek van Catherine LeBlanc. Dit heet Hoe vermorzel je heksen? Wat is dat vermorzelen? Wie weet dat? Wat is vermorzelen? Ja. Dat je iemand zo van dood maakt. Helemaal zo, een soort van dood maakt, hè? Ja, oh jee, dit is wel wat. Het is te eng voor mij, ik ga slapen. Ja, jij gaat slapen. Nou, zo erg is het ook weer niet. Wij gaan het eens lezen. Dit is heel spannend. Het boek heet Hoe vermorzel je heksen? Zie je dat wel? Ja, maar ik kan niet lachen. Dus hoe maak je een heks helemaal klein? Hoe kun je een heks helemaal, dus als een enge heks komt, hoe kun je dat helemaal doen? Ja. Hoe vermorzel je heksen? Dat is wel spannend. Ik zal eens even kijken. Hoe vermorzel je heksen? Maar wat betekent eigenlijk vermorzelen? Daar hebben we het over gehad, hè? Ja. Hoe vermorzel je heksen? Wees niet bang. Ze zijn niet meer op zoek naar jou. Maak jij ook maar plezier samen met je vrienden. Gooi hun drankjes om. Knip hun zwarte mantels aan flarden. En verbrand hun bezems en toverdoeken. Zo kun je de heks tegengaan. De heksen zullen het vuurwerk wel zien. Maar kunnen geen kwaad meer aanrichten. Daar staan ze dan zonder hun toverstokjes. Verslagen vluchten ze weg. En zin om verder te feesten hebben ze ook niet meer. Vind je toch nog een heks in de bezemkast? Doe dan snel de deur dicht. En zit er nog eentje verstopt in deze tekening? Sla dan snel het boek dicht. Kijk, hier is de heks. En wat moeten we dan doen om hem te vermorselen? Ja, hoe doe je dat? Pat. Weet je, zullen we dat doen? Zullen we de heks vermorselen? Ja. En dan zeggen we even 3, 2, 1. 3, 2, 1. Pats! Nou is de heks helemaal vermorseld. En nou hoeven jullie nooit meer bang te zijn voor een heks. Nee, dit was het hele mooie boek. Stukje uit voorgelezen.
Hoe vermorzel je heksen? Van Catherine Lebon. Prachtig.